Maar heb je enig idee wanneer het gebeurd is? Nou, een uur geleden. Een oor geleden? Een uur geleden, En in een oortijd zien al die lui al... die hebben dit... Oh, die zitten eerste rang. Hey, en de bestuurder, is er alles goed mee? Ja, dit niks aan zich, dus... Dat is gewoon dat het een blikzaai is. Dit is gewoon rijden, hoe die knop? Mag het niet zo doen. Ja, wie krijgt er zoiets voor elkaar? Ja, dat is toch wel. Ja. Het is een kwestie van mikken. Want nee, maar ik zie nog geen, ik zie nog geen remsporen. Niks systeem. Een black goat, nou, zien. Ja. Ik kom op televisie, nee. Zeker, ik kom Nou, op televisie. Dat ken je nog, hè? Ja, vindt je het erg? Nee. Nee? Hey, maar je zei net, de concurrentie wordt al veel geweest. Je zei net van de concurrentie is hier. Wie was dat? Nee, dat weet ik niet. Wie had er hier al stond te filmen? Nee. Je wordt net ook in het filmen, hè? Hart van Nederland is hier geweest. Oh, Weer heb ik gefilmd. Als je het door is, zien die direct hier, Hart van Nederland. Als het geen inhoud is, zien die zo door. maar waar is de bestuurder gebleven dan? Ja, dat hebben ze weggebracht, dus maar houdt niks aan zich. Dus ik denk even voor observatie tot ze... Geen knap dat die jongen dat alleen deed. Als de gans op de kop terecht worden gekomen in de dingen, dan wordt het... dan komt het niet meer eruit. Maar zo heel diep is het niet, hè? Nee, weet ik wel. Binnen een minuut, Ik ben natuurlijk liggen op die op een kwark geweest in de streek. Ja? Ik heb het voor dich. Heb je wat voor mij? Vertel. Hier in de... Wie heet het? Reus de Berenbroekstraat. Ja? Dit is een huis. Ja? Er is niet zoveel van een brik van. Dit is gans groen toegegroeid. Tot bovenop op het dak is het in de show. Die vrouw heeft al niet aan zijn jaren. Geen ding, geen gas en weet ik wat allemaal. Er is niks meer van te zien in het ganse huis. Oh, Dat hebben ze nog nooit gezien pas. dus dan moeten we langs rijden? Ja, echt niet te filmen. Dan hoef je het te gewoon. Ja, normaal doen we niks met tips, maar nu we toch hier zien. Wat zien ze eigenlijk hier doen? Wat is dat? De kanalenbeluchting. Kanalenbeluchting, dat loopt het door in de Maas. Hè? En Ja? dan pompen ze het Maaswater, pompen ze de kanaal in en het kanaalwater gaat door de dingen in. Dat is in verband met dat die dingen eruit ligt, door in berg. Dat stuk... Oh ja, dat wordt het kanaal terugleed. Ja. Oh. Ja. Dat heeft te maken met het water in de hand van de Zambia. Die gaan de hele dag kijken. Oh. Het is binnen klaar. Ja, en nu krijgen we wat fijn weer. Ja. Ja, weer van u heeft wel eens naar dat autoprogramma gekeken. Wie hoort dat ook alweer eens met die drie koekwozen? Oh, Top Gear. Ja. En die hebben, we gaan het merk, we mogen het merk niet noemen, maar dat is wel precies dat merk. Daar hebben ze toen van een flat afgegooid, geloof ik, hè? Ja, ik heb dat nooit gezien, ik heb alleen maar En gewerkt. daarna startte er nog. Maar of ja, Wil je dadelijk testen hier? nou, dat weet ik niet. Zul je de sleutels nog erop zetten? Ik denk het wel, maar op de internet. Ik vind het knap die jongen dat alleen deed. Ja, misschien kun je zo aan dat hè. Hop. Hé, geen blush meer erin. Oh. Dan met wel een sterk. Hey, en wie snel, hè? Ja. Goed Nou, gedaan, wie joh. kwam hier net aangereden en toen loog hij op de boek, hè? Wie doet van, dat zal toch niet mis, dat zal toch geen slachtoffer zien? Nee, er is niks gebeurd, dus dan mag het allemaal niks. Dat is goed vanavond. Hé, maar dan moet ik best even voor geklapt weer, hè? Ja, hey! Zet de jongen wat in beeld hoor. Ja. Ja! Ja, kun je nog even de begon liggen dan, wie net? Hé, maar geweldig. En zo snel ook. Ja, die mannen die komen de meest uiteenlopende situaties tegen. En die moeten als dat bijvoorbeeld in het verkeer is, moeten die ook snel handelen, hè? Omdat er een gevaarlijke situatie is. Dan moet angst zelf, die maken veel met die jongens. Ja. Ja, die zien wel wat ze niet willen. Eén beoordelen is nog een waasje. We hebben gratis wasbeurt gekregen. Ja. Ik doe me tot de meute niet voor. Ik ga naar de wasraad. Oh, wacht, als ik naar de fietser nog kijk, zal ik hem daar, zullen we daar ook even, schoonmaken dan? Ik wil hem er best even ingooien. Ja, nou. Hè? Oh. Je
Met een oliebuis. Ja, maar we hebben de taken hier bij ons, dus hij had hij fietst er wel weer goed. Nee, laat dat maar. Dat Oh, vind ik oké. goed. Goed, geen dadelijk toespoetsen? Nee, Niet? nee. Nee? Ik wacht het zaterdag wegen met zeggen het spuit erop. Oké, dus 1 keer per week. Ze gaat. Mag ik vragen wat ook leeftijd is? 77. God, ja. En dan nog lekker met het fietsje en Ja. de... Goed bezig. Ja, dan moest gezond leven, dan gaat dat. Hè. Ja, ja. En je hebt ook hele speciale handschoenen. Daar kun je volgens mij ook mee in de tuin werken, of niet? Ja, dat zijn werkers. Geweldig. Ja, weet je waarom? Nou, Dat is niet hun eigenheid, maar die laten geen wijn door. En dan zijn ze van meteen waren. kijk. En Oh, onder dit luidt ook geen wind door. Nee. Oh, goed bezig. En dan vrieven we ook af en toe eens even de baantjes. Dus je door het kiezel gaat. Ja. Oh, de reis ook minder snel lek. Dan is er minder snel aan. Maar respect, goed bezig. Ja, we moeten. We moeten een beetje geluk hebben. Hoeveel kilometer doet je vandaag, denk je? Nu 50. Er zijn er nog veel Gewoon nu van Geurloed. die zich toch op kapot bieten. Van Geurloed en dan rieg Oud-Wermond, Schipperskerk. En Schipperskerk tot Dreigen, dan gewoon de terug naar Boor. Een fijn rondje. Guttekoven. En je ziet van Gul. Ik ben van Geul. Ik ben een van de gakken van Geul. In Geul woont met de andere hoes in de gak. Ik heb dus 2 neven nu gekomen. Dat is een goeie, hè? Die moet hem onthalen. Gul, als je zit te kijken, dan kunt je ook nog afvragen. Ja. Ja. Dat is ook de... Draai me wel in de camera, want als ik terugkom naar Geul, dan stonden ze me op te wachten. Nee, dat wordt pas nog een vastelovend doet gezonder, dus maak ook geen zorgen. Maar ik zou wel beneden zien. Wij krijg ik zover dat er even niet kijken of de sleutels er nog op zitten. De deurmat is redelijk wel. Ja, de deurmat is... De deurmat ligt te vuur. Zou je zo'n auto nog afgeschreven zien? Dat denk ik wel. Maar gelukkig niet. Nee, dat Ja, kan met zijn ze gezicht in het water gelegen. Een kwestie van druk maken, klaar. Oké. Als er Ik niks heb het gezien, zijn, maar ik ben gepensioneerd, ik heb de druk. Mensen, Zeven. ja, ik heb de druk, hè. Ja, die hebben allemaal geen tijd. Nu gewoon aan doen. nee, ja, dat is wel. Fietsen. Ja. Lot gewoon. Hey, even nog want Guy wordt net aan het filmen. Had ik dit goed gezien? Ja. Waar wordt dat goed gezonden? Dat we weten. Allee. Oké, maar dat is goed. Dan hebben we een 2-camera productie. Goed bezig. Ja. God je het gewoon op internet zetten? Mensen gek, er is niks met. Oké, voor de eigen producties. Ja, Hey mannen, wat is er nou verder nog te beleven hier in het dorp? Zo. Je hebt me de tip gegeven, een goede tip. Ik weet nog uit. Nog gaat? Ja. Ja, laat gewoon. We zien nou toch hier. De vuur zit in de verleden zo'n grote oeh. En een oeh. Oh ja, dat is met Ongelooflijk, gewoon even naar kijken. Oh. Dat wil ze niet weten. God, maar ja, kijk eens Ja, wel. dat is zwannen, hè. Ja, de Zien ze van als een achter brood zitten, is zo'n hè. rup op te gaan. Ja. En dat is hier voor aan ergens. Wat een Ja, ding. dat is Wie ziet die direct wel? over de Neuveleren. Maar ja. Onder de veldweg af en dan overweer aan de rechtse kant. Zo Maar- kunnen zitten. Het probleem is, wie haalde een oeh 11 minuten aan de brood? Zou je dat staan? Ja, maar dat is een... Door de mannen moeten er open. Dan moest de zuid op de staart leggen. Ja? En liever zitten. Oh, ik dacht dat het alleen bij slaken werkt. Nou, dit moet ook draaien. Dat deed je ook met zijn motor. Oh, muk. Maar, dan moeten we hem nog op de vrachtwagen krijgen, hè? Maar dat er wat erop liggen, denk ik. Jullie hebben dit ook gezien, de bos. Ik heb geen flauw idee. Wat vind jij? Moeten we dit goed zenden? Ja, zeker. Ja? Oké. De vrouw heeft me nog nooit op de televisie gezien, dus. Nee, maar misschien moeten we dit doen zoals die goede man heen zo'n spoel van eigen gebroek. Dat is wel... Oh, dus
Dus we moeten, als we er echt over nog gaan denken, dan moeten we ook aan de vrouw van nog denken. Ja. Dat die ook nog nooit op tv heeft gezien. Ja. Oké, nou ik vind dat wel een, Ja. dat is wel een serieuze overweging. Ik ga nog heel even... Geweldig. Inzien uppie. Zal er rechtstreeks naar de sloop gaan? Wat denk je, Steve? Nee, ik denk het niet. Niet? Geen 2000 euro vanaf. Oh ja? Echt? Gevalletje waterschade en dan gaan we de weg op. Dat gaat gewoon de weg op. Niks Dat is gezien. Wie lekker het nog druppelt.